helikopters zijn opgestegen van het vliegdekschip Guam in de Atlantische Oceaan om de uit de ruimte terugkerende Gemini 11 met de astronauten Conrad en Gordon aan boord zo snel mogelijk te kunnen bergen. Nog niet eerder was de terugkeer van een ruimtecapsule zo duidelijk zichtbaar als ditmaal, want de Gemini 11 kwam slechts 2,5 kilometer van het vliegdekschip in het water terecht. De driedaagse tocht van Conrad en Gordon, tijdens welke ze een recordhoogte van 1360 kilometer bereikten, was ten einde. Kickforce-mannen die uit de helikopters in het water sprongen, legden onmiddellijk een rubberkraag om de capsule. En enkele ogenblikken later werd het luik van de Gemini 11 geopend. Commandant Charles Conrad, die al eens eerder 8 dagen rond de aarde had gedraaid, was de eerste die in de rubberboot plaatsnam. Even later stapte ook Richard Gordon over. De twee astronauten werden door een der helikopters aan boord gehesen, waarna deze koers zette naar het vliegdekschip. De Amerikaanse marine is bijzonder trots op Conrad en Gordon, omdat deze twee ruimtevaarders allebei marineofficieren zijn. De mannen die 44 maal om de aarde draaiden en die vele ruimterecords braken, waren opmerkelijk fit toen ze op het dek van de Guam verwelkomd werden. Nadat ook de capsule was geborgen, konden de deskundigen de resultaten van de vlucht gaan uitwerken. Daarbij zullen de films die gemaakt werden goede diensten bewijzen.